En hoe is het nu in de kliniek eigenlijk? Oh, Leen. Nog altijd zo moeilijk met die vervanger van Victor? Pas op, je moet hem zo niet noemen, hè. Voor Van Overwallen is het directeur ad interim. Oh, my. Ah. Oh. Oh, my, dat is niet erg, hè? Ja, nee, Het is gewoon een kramp. dat is niet zomaar een kramp, hè, Leen. Jawel, ja. Ah. Jij gaat mee naar het ziekenhuis. Ik ga voor u een afspraak maken bij de gynaecoloog. Maar dat is niet nodig, echt niet. Dokter Martens heeft gezegd dat alles perfect in orde is met de baby. Leen, het is al bijna een maand geleden dat jij op controle geweest bent. En je zit in je 8e maand. Je moet voorzichtig zijn, hè, meisje. Lina, er is echt niks aan de hand. Dat is gewoon alleen een beetje van de stress nu. In uw toestand moet je geen risico nemen. Ik ben niet van porselein en daarbij, ik heb geen tijd voor een overbodig onderzoek. Als ik de regel, dan ga jij niet moeten wachten. En dan moet jij subiet gaan. Dat is echt heel lief. En als je het niet voor jezelf doet, doe het dan voor mij. Of wil jij dat ik de hele dag ongerust loop?